Dit hobbycentrum heeft veel last gehad van diverse lockdowns. Nu het weer open kan, aan Hans van Baal de vraag, blij dat het weer kan? Ja, we zijn zeer blij dat we weer mogen beginnen. En we hopen nu van start te gaan dat we ook niet meer hoeven te gaan stoppen. We hebben in september zijn we opnieuw gaan starten en na een paar maanden, zoals velen, zijn we weer stil moeten gaan liggen. En hebben we de deuren opengezet. We zijn met 6-7 hobbygroepen zijn we van start gegaan. En het verbaast ons dat een groot aantal deelnemers weer heel graag actief wil zijn. Ja, en het is verbazendwekkend, maar van de andere kant ook wel te begrijpen. Want de mensen die zitten te smachten om weer te kunnen beginnen. En we hebben natuurlijk hele goede voorzorgsmaatregelen getroffen in verband met de corona. En ook wij hier bij het Senioren Hobbycentrum zijn natuurlijk ook ontzettend erop toegespitst dat de mensen die hier komen ook... proberen wij althans dat ze coronavrij ook weer naar buiten gaan. Jammer genoeg hebben we een paar mensen de mededeling moeten geven, voorlopig liever even niet welkom. Dat is een bepaalde mensen die om principe zeggen, ik ben niet gevaccineerd. En dan houden we voor die groep even de deur dicht. Ja, dit ook voor de andere deelnemers die wel gevaccineerd zijn. Kijk, dat we toch proberen iedereen, wat ik net al zei, gezond te houden die hier binnenkomt. Want hobbyen is gewoon ontzettend belangrijk. Dat hebben we ook gemerkt, hè Hans? Ja. Dat de mensen echt zo blij zijn dat het weer open is. En ook voor ons, vrijwilligers, is het natuurlijk ook ontzettend prettig. De periode die we nu meegemaakt hebben van haast 2 jaar corona, die heeft ons ongelooflijk veel schade opgeleverd. Vooral onze doelgroep is een doelgroep van 50 jaar en ouder. En we hebben gemerkt dat in die periode nogal wat mensen zijn afgehaakt om verschillende redenen. A, bang zijn voor een besmetting. B, dat er ook een gewenningsperiode is ontstaan dat men zegt thuis niks doen is ook leuk. Ik zit niet meer te wachten om andere mensen te ontmoeten. Ik zit niet meer te wachten om hobbymatig bezig te zijn. Gaan we daarna kijken, dan heeft dat voor ons natuurlijk consequenties in de zin van de kostenfactor gaat door en iets minder inkomsten. Dat hebben we gelukkig kunnen oplossen door 2 zaken. A, we zijn de sponsormarkt opgegaan. We zijn aan de middenstand van Mil en omgeving gaan vragen, kunnen jullie ons tijdelijk even helpen? En dat is verbazend geweest hoe die categorie ons geholpen heeft. Gelijktijdig hebben we ook aan de gemeente gevraagd, beste gemeente, kunnen jullie ons tegemoetkomen qua huur? We zijn toen een ambtelijke weg moeten gaan volgen en uiteindelijk zijn we erbij uitgekomen dat ook de gemeente bereid was om ons te helpen. Dus we hebben een financiële schade, maar gelukkig binnen de kaders van beperking. Ja, en je moet ook niet vergeten dat de vrijwilligers, onder andere de teamleiders, die hebben toch geprobeerd om contact te blijven houden met de deelnemers. Ze hebben appgroepen opgestart en er zijn foto's van werkstukken die de mensen thuis maakten op en neer gestuurd. En, dus dat is ook wel een belangrijke factor, vind ik, dat we blij mogen zijn dat we zoveel deelnemers weer actief hebben op dit moment. Dat er eigenlijk toch niet zo heel veel zijn afgehaakt, hè? Nee, we hebben een verlies ongeveer gehad van 20%. En die 20% komt een klein beetje ook overeen met bijvoorbeeld de sportwereld. Die sportwereld die praat ook over die procenten dat ze minder deelnemers hebben gekregen, vooral aan de seniorenkant. Een ander verlies wat we heel erg gevonden hebben is dat we behoorlijk stil hebben gelegen met het jeugdhobbycentrum. Dat was net een paar jaar geleden opgestart met geweldig veel successen. En in eerste instantie hebben wij de streep erheen moeten halen, minder kinderen. En later is van minder is het helemaal niet meer. En we hopen over een paar weken weer met het jeugdhobbycentrum te beginnen. Want dat was absoluut een succesformule. Wat zijn de plannen voor de toekomst van het hobbycentrum? We hebben ruim naar buiten gebracht dat wij al 15 jaar aan het zoeken zijn naar een permanente locatie. Een paar jaar geleden hebben we van de gemeente te horen gekregen dat deze locatie die gaat verdwijnen. Dat krijgt een andere bestemming en wij moeten over 2 jaar moeten wij hier uit.
We zijn toen de markt opgegaan om eens te kijken wat kunnen we vinden in Mil en omgeving. We hebben zo'n beetje 17, 18 locaties bekeken en geen van de locaties was geschikt in de zin van de formule aantal vierkante meters maal de huursom. Uiteindelijk zijn we bij de gemeente terechtgekomen en we hebben verleden jaar een fantastische medewerking gehad van de gemeente door te zeggen van wat kunnen we voor de toekomst nog voor jullie betekenen. En we hebben Middelsweert gevonden. Middelsweert die gaat dit jaar hopelijk een verandering aan. De nieuwe gemeente Land van Kuik zal het licht op groen moeten gaan zetten. Maar we zijn al erg blij dat de oude gemeente Mil het licht op groen heeft gezet. En het bestuur van Middelsweert wil ons ook van harte welkom heten. En die formule die we nu met elkaar op papier gezet hebben, als dat straks de praktijk gaat worden, dan zijn wij zeer gelukkig. En ik denk dat Mil ook heel gelukkig mag zijn dat wij ons kunnen begeven op een heel nieuw terrein. We hopen dus dat we binnenkort ook iedereen weer terug mogen zien bij het seniorenhobbycentrum. De eerste groepen zijn alweer aan het draaien. En iedereen is ontzettend blij om elkaar weer te zien. We merken het ook in de pauzetijd, van er wordt volop gepraat en de mensen zijn gewoon opgelucht. En wij hopen dat we inderdaad, waar Hans het gesprek ook mee begon, dat we voorlopig in ieder geval open mogen blijven.